Er is aan mij gevraagd om hier iets over storytelling te komen vertellen. En ik dacht, ja, storytelling. Gaan die mensen iets kennen van storytelling? Gaat dat nieuw terrein zijn? Gaat dat iets onbekend zijn? En zo verder. Aangenaam was ik verrast. Ik heb het woord storytelling of het woord verhaal al 16 keer, of in 16 verschillende presentaties zien terugkomen. Herinner u onze vrienden van de Slagmolen, die zeiden, ja, als je bij ons als je wilt geselecteerd worden, heb je dat en dat en dat nodig en een verhaal. Mevrouw Van Zon zei, we gaan dat zo en zo en zo, zo aanpakken, maar wat we nodig hebben is een verhaal. En wat is een verhaal? Een verhaal is story. Dus ik zal de volgende 5 minuten op die nagel kloppen tot als je het beu bent en tot als je zegt, oké, we hebben het begrepen, story is belangrijk. Goed, wie ben ik in het dagelijkse leven? Ik ben Michel Lievens. Wij runnen een reclamebureau dat niet meer gelooft in reclame. Wij denken dat de traditionele manier van reclame dat dood, over en out is. En wij hebben ons gespecialiseerd in de nieuwe manier van marketing, de nieuwe manier van marketingcommunicatie. En dat is story. En dat is storytelling. En ik denk, en dat is misschien toch de reden waarom ik dan gevraagd ben door de organisatie. Ik denk dat in de wereld die komt, in de jaren die komen, dat voor de meesten onder jullie story en storytelling keibelangrijk wordt. En ik denk dat wij dat nog niet goed genoeg beseffen. En ik denk dat velen onder jullie dat misschien wel beseffen, maar nog niet klaar zijn om dat nu echt professioneel te doen. En de wereld is hard, hè? Want jullie gaan samenwerken in Limburg en Aspengouw en al dat soort dingen. Dat is allemaal heel mooi. Maar aan de andere kant zijn jullie ook concurrenten. Hè? Jullie vechten om dezelfde euro die in de portefeuille zit van die wijnliefhebber en zo verder. En om dat gevecht te winnen, overmorgen, om dat gevecht te winnen, gaat uw story moeten oké zijn. No story, no sales. En ik had mijn presentatie eigenlijk vermomd onder een andere titel. Hè? Dat was... heb ik de laatste versie doorgekregen? Anders krijgen we een probleem. Goed, ik sla dat over. Wat is propaganda? Wat wij doen is reclamebureau voor dit soort merken. Dat is niet belangrijk, maar de kennis die wij voor dit soort mooie merken hebben geleerd, dat is iets wat ik voor een stukje kan sharen met jullie. En daarom denk ik dat wij over het belang van storytelling wel een paar dingen kunnen vertellen. Ik hoor u denken, wat weet die Pipo nu van wijn? Dat is een marketeer, die helpt grote bedrijven, bla bla bla. Wij hebben om te checken of die theorie en de kennis die we hebben opgedaan bij die grote merken, om te checken of dat verhaal ook klopt in wine, hebben we een start-up, WhoWine, geholpen. En we hebben dat gebruikt als laboratorium om te kijken hoe storytelling in wijn, storytelling en wijn, of storytelling in wineland, hoe dat kan samengaan. Ik ga het daar vandaag niet over hebben. Wie daar meer over wil weten, die weet me wel te vinden. Maar dat betekent dat we een aantal van die grote theorieën die we voor de grote bedrijven testen, dat we die in de praktijk hebben omgezet in winery. Waarom is storytelling volgens ons de volgende jaren belangrijk? De consument, wij allemaal, maar ook uw klanten, die zijn veranderd. Wij zijn de klassieke reclame kotsbeu. We zijn het beu om gestoord te worden terwijl we iets leuk aan het doen zijn en in één keer komt iemand tegen ons zeggen, koop mijn wasproduct, want mijn wasproduct is beter dan dat van de concurrent. We zijn als consument beu en wat betekent dat? Dat wij als consument een soort ingebouwde adblocker hebben ingebouwd. Dat wil zeggen, de dingen die op reclame lijken, de dingen die lijken op, er komt me hier iemand iets verkopen. Wij, op een of andere manier hebben we ons daar onbewust, meestal weten we dat niet, hebben we ons daar onbewust voor afgesloten. En dat betekent dat heel veel van de verhalen die wij vertellen, ook van de verhalen die jullie vertellen, dat die verhalen niet meer aangepast zijn aan hoe het hoofd van de consument in elkaar zit. En dat is de reden waarom een van de redenen waarom dat wij denken dat storytelling wel een antwoord kan zijn. Daarnaast leven wij in een online wereld. En je weet hoe dat gaat in een online wereld. En dat is de theorie van Google. Het nulmoment van de waarheid, zero moment of truth. In plaats van, als we een auto willen kopen, naar een autoverkoper te gaan en te zeggen, vertel mij alles over auto's. Nee, wij zoeken online alles op. We weten over die auto meer. Als wij naar de garage gaan, dan meestal de verkoper zelf. En hetzelfde geldt voor robotmaaiers, wasmachines en zo verder. En straks ook voor wijn. En het gaat niet zozeer over meer weten over, maar als wij op zoek zijn online naar informatie, wat zoeken we dan? Dan zoeken we content. En wat is content? Dat is story. We zoeken verhalen. Ja? En wie aanwezig is, heeft een kans om te winnen. En wie het beste verhaal heeft, wint uiteindelijk die wedstrijd. Dat is de reden waarom dat
of een van de redenen, en er is een hele theorie achter, maar een van de redenen waarom dat wij denken dat story, dat verhalen vertellen, dat in de toekomst belangrijker en belangrijker en belangrijker gaat worden. En dat is voor een stuk ook omdat verhalen vertellen, dat is iets wat in ons DNA zit. Toen wij nog jagers waren en zo verder en rond het vuur zaten, daar hebben wij leren verhalen vertellen. En daarom, dat zit heel diep in ons DNA. En dat is de kracht van verhalen, is emotie, verbinding en zo verder. En ik denk, of wij denken, dat dat voor jullie belangrijk is om te weten, maar vooral ook belangrijk is om toe te passen. En ik heb onderwijsverhalen gehoord, maar ik heb eigenlijk te weinig, vind ik, gehoord over hoe gaan we wijnmakers, wijnbouwers, restaurants, whatever, hoe gaan we die helpen om hun verhaal te vertellen. En dat is mijn enige oproep vandaag, is denk daar eens over na. Hoe kunnen we onze act, onze storytelling act, hoe kunnen we dat verbeteren? Want we gaan dat nodig hebben om in de toekomst succesvol te zijn. Ik hoor u denken, ja, dat is allemaal goed en wel, maar hoe doe je dat dan? Hoe begint je daaraan? Om te beginnen zouden we moeten proberen te stoppen met wat ik noem, het is een beetje cru, ik weet het, maar er is vandaag heel veel algemene bla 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 bla. Als dit niet de laatste presentatie is, toch wel. Dit is een initiatief van de mensen die er daar juist waren. Heel mooi initiatief. We gaan over Limburgse wijn een boek maken, we gaan storytelling doen, we gaan verhalen vertellen. Het is een heel mooi initiatief, denk ik. Alleen, heel spijtig, online niks van te vinden. Op de kapitale flater. Je hebt ongelooflijk tijd en energie gestoken in het verzamelen van verhalen. Die zijn weg. Ik vind ze online nergens. Maar wat veel erger is als je dat open doet, en de helft van de zaal of meer zal hierin aanwezig zijn, de verhalen die daarin verteld worden, zijn... Sorry dat ik het zo cru zeg, het is niet zo cru bedoeld, maar er zit heel veel blablabla in. Er zijn heel veel dingen die gewoon interchangeable zijn, die we kunnen uitwisselen. Producent A vertelt ongeveer hetzelfde verhaal als producent B, als C, als D, als E enzovoort. En dat is zonde, want door een uniek verhaal te vertellen kun je wel het verschil maken. En dus mijn oproep opnieuw is, denk daarover na. En hoe doe je dat dan? Daar komen we nu op terug. Dit is, je moet er eens goed naar kijken, ik weet niet of het goed zichtbaar is. Dit is onderzoek dat in Amerika is gedaan. En ik ga daar straks op afsluiten, maar wij gaan dat onderzoek in België doen. En ik wil een oproep doen straks om samen met jullie te kijken waar kunnen we samenwerken om dat onderzoek te doen. Dit is onderzoek waarbij men test. Groep A krijgt traditionele communicatie, groep B krijgt communicatie die voorzien is van story. Dit is als we hotelkamers verkopen. Dit is hotelkamer gewoon op de klassieke manier beschreven. Dit is een kamer zo groot, een dubbel bed, bla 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 enzovoort. Dit is dezelfde hotelkamer, zo gezegd, omschreven met het verhaal van iemand die in die kamer heeft geslapen en die daar een verhaal over vertelt. De perceptie van de waarde stijgt alleen door een verhaal toe te voegen van 126 naar 133. Allemaal leuk, wij verkopen geen hotelkamers. Wat gebeurt er als we dat in Wijnland doen? Ja? We doen... Dat is echt onderzoek. Nog eens, wij gaan dat naar België brengen. We presenteren onze wijn op de klassieke manier. Dit is de klassieke manier gepresenteerd. Die wijn zit dit en hij heeft zo en blablabla. De klassieke verhalen zoals we het vandaag allemaal overal doen. Dit is dezelfde wijn, hypothetisch, dezelfde wijn, maar vertelt inclusief het verhaal van de wijnmaker. Op de juiste manier verteld. Nu moet je eens goed kijken wat er gebeurt. 5% kans dat die wijn niet kans, effectief getest, 5% meer verkoop en 6% duurder of 6% meer waard. Dat wil zeggen dat je door het eenvoudig toevoegen van story, van een goed verhaal, dat je ongelooflijk waarde creëert. Je moet daar niks voor doen. Je moet daar niks extra voor doen. Geen machinerie, geen mensen, geen arbeid, geen productie. Gewoon dit goed doen en hier is uw waarde toegevoegd. Dus onze oproep is, investeer daar meer in. En in het onderwijs zou dat aspect eigenlijk meer aan bod moeten komen. Goed. Hoe doe je dat? Je kiest een segment, je moet nadenken over wie is mijn doelgroep. Aan wie ga ik die verhalen vertellen? Je kunt geen verhalen vertellen voor iedereen tegelijkertijd, dus je moet dat een beetje segmenteren. Daar bestaan oefeningen voor. De belangrijkste oefening is, waar zit tussen uzelf als wijnmaker of als restaurant of als groothandel enzovoort en de doelgroep die ik gekozen heb, waar zit die, wat wij de sweet spot noemen? Waar zit dat? Is dat kunst?
Is dat avontuur? Dat kan van alles zijn. Hè, maar er is ergens een raakpunt tussen wie je bent of wilt zijn en de doelgroep die je wilt bereiken. En vooral, stop met over jezelf te praten in de foute manier. Natuurlijk moet je je eigen verhaal vertellen, maar heel veel van de verhalen, en ook in die gids waar ik het daarnet over had, gaan over wij zijn dit, wij zijn dat, wij zijn zo, onze wijn is dit. Dat is allemaal leuk, maar dat is niet altijd de beste manier om het beste verhaal te maken. Er zijn heel eenvoudige, supergoedkope tools op de markt om te kijken welke vragen stellen mensen zich over wijn. Ik vraag mij af, waarom beantwoorden wij niet veel massaler al dat soort vragen? Er zijn honderden, er zijn duizenden vragen. Het beantwoorden van die vragen zou al, of het stuk van die vragen, zou al voor producenten of voor wijnmakers 2 stappen vooruit zijn. En vooral, kijk goed rond u, want er zijn out there heel mooie voorbeelden van mensen die dat heel goed doen. En ik heb nu niet de tijd om daar nog over uit te wijden, maar ik ben er nog even. Maar er zijn echt mooie voorbeelden van mensen die dat begrepen hebben en die op basis van storytelling die het verschil maken. En daar zitten ook jonge, want wij zijn hier oude mannen gemiddeld genomen, om het cru te zeggen. Er zijn ook voorbeelden van jongere, dynamische wijnmakers die zeggen met story gaan we het verschil maken. En eigenlijk moet je daar naar kijken. Eigenlijk moet je kijken hoe doen die dat dan? Hoe pakken die dat aan? Waarom zijn die succesvol? En kijk vooral ook naar het buitenland. Wij zijn natuurlijk maniacaal bezig met storytelling, dus wij kijken naar heel de wereld. Maar je vindt in Duitsland, in de States, je vindt verschillende verhalen van mensen die het begrepen hebben en die het verschil maken. En die audience creëren alleen met storytelling. Dat was mijn oproep voor vandaag.